De Sint-Wieroldkerke in Jesterwierum staat er nog maar zo'n 1926. Begint hier waar de laatste heilige mis houden. De parochie van Jesterwierum wie altijd al de liedste van de bisdom Grange. En het bestuur en de parochie hebben zelf besloten dat we op een gegeven moment viseren moesten met een andere parochie. De kerken en de pastoriewenning staan er nou voor €474.000 te keep. Wij zien je dan mensen met ideeën en mensen met wat fantasie. Want het is een prachtig gebouw, er zit een hele mooie pastorie bij. En er zit een 2000 vierkante meter groen bij. En er zijn mogelijkheden zat, maar die hebben gewoon mensen nodig die er echt wat op inspringen willen. Ik dwarsbelang wil graag dat het kerken behouden blijft. Nou, als je natuurlijk als dwarsbelang het liefst dat je wat levendigheid is in het dorp. Hè, en dat zo'n prachtig mooi gebouw als deze kerk, hè, met al zijn pracht en praal en als beeldbepalend gebouw. En het zou mooi zijn dat er straks weer wat iets inkomt in dit gebouw, hè, wat voor het hele dorp, maar ik bijvoorbeeld voor BIS, hè, en dat die daar ik weer een functie in krijgen. BIS is het benne-iepen loftspul van Jesterwierum, dat al meer dan 20 jaar in de tuin van het kerken opvierd wordt. Een architecte maakt in opdracht van de provincie plan om van het kerken een theaterskwallen te maken. Ze doen al gauw zien, want de kerken is tjuster. Nu valt het mooi, maar in de winter dan is die redelijk tjuster. En ze wil graag een verbinding maken tussen de tuin en de kerken. En zo dan dus op het idee komt van, mensen nou hier onder deze ruiten, deze brandschilde ruiten, een pit waarden, grote glazen waarden, zelfs op een gegeven moment de kerken en de tuin in een geheel van makers en direct een heel soort lachtje in de kerken helst. Er een paar lietse aanpassingen krijgt in wezen een hele oude gebouw, maar een hele oude nieuwe functie. Maar waarbij eigenlijk alles wel in ere bloedt, zodat het weer. Dat is het mooie gewoon van dat plan. Of de plan trok in is nog net bekend. Voor eerst staat het kerken nog te keep.